is uw presentator, Erwin Deswijzen. Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben in Bocholt en hier is het Oktoberfeest gaande in de Auleemkoel hier, want ja, de ober zit weer in de mand. We gaan naar binnen. Ja, Oktoberfeest. Waarom Oktoberfeest? Oktoberfeest is natuurlijk immer een beetje jentje mee in trek te komen. En dat carnavalsverein jeest daar mee. En wat zit er carnavalsverein voor je overal mee wat het terug wil. Dus ook in het Oktoberfeest in Bochus. Maar het moet nog groeien worden. Dit is het tweede of het derde jaar nu. Dus het moet een beetje groeien. En wanneer ik kijk nu aan het begin, is het dit jaar al veel meer wie vorig jaar. Ja, Oktoberfest en carnaval kent ze een beetje met even vergelijken. Ik bedoel, je ziet de D-shockeys, de muziektalen, de aantaltalen die spelen hij. Dus ja, je kent ze wel vergelijken met carnaval. En beer. Ja, ik wil je zeggen, dat is wel heel belangrijk. Hè? Ja, ja. En natuurlijk dadelijk kind voor de lekkere wuurs. En dan doen voor voor Kika het uit in het zakje, maar want de wuurs die voor hij verkopen. En die de lui jellen, dat geld je dan naar Kika. Ja, en ik sta hier natuurlijk aan de bar, hè. En ja, halve liters bestellen. Maar die halve liters moeten natuurlijk ook getapt worden. En dus ga ik even achter de bar kijken. Want achter de bar hier in Bocholt bij de Auleemkoel, daar werkt Willem. En Willem die tapt die bierglazen. Hallo Willem. Hey Erwin, hoe is het jongen? Ja, goed. En met jou? Ja, ook goed hoor. Ja. Jij moet heel lang tappen vandaag, hè, met die halve liters. Het zal wel laat worden. Ja. En wat vind je nou zelf van die muziek? Vind je het wel leuk? Ja, weer wat anders hoor, maar het is altijd gezellig. Ja. En een beetje naar de carnaval toe, dus... Ja, en wat vind je nou leuker, dit of carnaval? Carnaval. Toch hè? Ja, ik persoonlijk ook. Maar dit is wel een leuk voorproefje. Ja, ik heb er al best van wennen hoor. Ja. Ik kan je niet langer ophouden, je moet nog heel veel bier schenken, dus succes! Ja, dankjewel. Ja. Jullie ook wel. Ja. Ben nu aan het genieten? Ja, tuurlijk. Ja, en ook helemaal uitgedost, hè? Dat hoort erbij, hè? Nou, hoe zit dat? Ja. Het is een dure. Maar uit Sittard? Ja, dure. Maar er had toch een eigen Oktoberfeest in Sittard? Ja, maar er is niks mond. Oh, en dit is alvast een voorproefje dan, of wat? Een goed voorproefje. Goed voorproefje. Oh, prosit, prosit. Ja, dan sta ik hier toch een beetje alleen te schonkelen. Zwaar underdressed. Ik heb helemaal niet de juiste kleding aan, maar ik zie daar wel een hoedje. Dat leen ik gewoon even. Hoppa, ja. Is dit misschien leuker dan carnaval nog of niet? Ik vind het Oktoberfest geweldig. Maar ik ben een carnavalist in hart en ziel. Dus ja, dat is voor mij duidelijk hoor. Nou, het feestje gaat hier nog even verder. Ik heb het er warm van gekregen en al die halve liters die ze hier naar binnen gooien. Ja. Hoe houden ze het vol, hè? Maar ja, je hebt nog de hele maand oktober om te drinken, dus het komt goed. Tot de volgende week.